Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Zijn even Noorderwien live altijd, omdat er een heel soort mensen langskomen die musiceren, die er wat over vertellen willen, die leuke evenementen organiseren of die een bijzonder verhaal hebben. En daar kijk ik ook bij beginnen, want Regine Bilsma, al vrij lang verbonden aan dit programma, had in ieder geval een bijzonder plan. Het is hartstikke de reis naar Barcelona. En voor de meesten. Volgende week, hè? Ja. Dat is volgende week. Hè? Maar doe je wel iets speciaals doen aan Joer, toch? Ja, maar Joet, dat vind ik wel heel te gek, ja. Dan ging ik mijn Lammy optreden. Lammy Bruins. Ja, Lammy Bruins. Ja, en dat zijn 2 nummers van Piaf. Alleen nog het zijn Frieske oorzettingen. Padam Padam, dat is natuurlijk van Anneke Dauma. Die had het al vertaald, dus daar komen we net maar aan. En ik hoop je, Anneke, dat je tevreden mee bent. Ja. En Winfried Bruinsma, die had voor mij een oorzetting maken van het nummer Non je ne le regrette rien. De klassieker. Een speciaal nummer skreun wat bij mijn verhaal jet, mijn betrekking tot Jim. Just Jim, mijn zoon, die te no overal is. Ja, dit we het samen zeggen. En verongeluk is in Barcelona, maak ik het verhaal even een roemheidje. En daar is in kwarten heen om samen met singer-songwriter Sarah Seuterman, in ieder geval die reis weer op te doen en daar het verhaal van die zoon eigenlijk nog een keer op te doen, had ik het idee. Hè? Ja, het verhaal van mijn zoon te doen, maar met name wil ik Marjaan de spiegel die hij mij joen had, zodat ik nou vierde keer ik van Jordi en van Maya natuurlijk mijn oren te ben. En er is zoveel bad oude 4-4, mijn rouw vallen en opstaan, maar ja, er is echt hele prutte weer waarom komen. Ik het gevoel had dat ik eindelijk wijzen kan waar ik weer ben. Goed zo. Lekker blauwe. Voor mij. Ja? Zullen we nog even wat zeggen? Nee, straks. We gaan nog 3 uur. Mooi. Okay. Nou, ik ga eerst even de plaat draaien. Ik kom van Coldplay. Straks hier live in de studio. In ieder geval het komende jaar loeren Joep van Leeuwen en zijn band. Maar eerst deze. En het festje voor het weekend. Meestal nog het vrij vertalen. Maar wel leuk trouwens. Ik heb Coldplay ooit eens een keer Jirnelin in haar huisje in Rotterdam. En dat is juist net zo vaak bij dit soort bands. Ze gaan op een gegeven moment de mist in tijdens een nummer. En de bassist die voel verkeerd in. En dat losten ze wel mooi op. Want ze hadden wat Nederlandse vrienden. Dus toen begonnen ze spontaan Nederlandse sleepfestjes te spelen. En de man van Coldplay. Mooi verhaal. Zo kan het gebeuren. Maar jullie Joep van Leeuwen, jullie gaan nooit mis, hè? Nee. Nee. Eigenlijk niet. Nee. Wie is Joep van Leeuwen? Joep van Leeuwen woont in Weesp, komt oorspronkelijk uit Brabant, heeft fysiotherapie gestudeerd, maar dacht daarna van nou dat is toch niet helemaal. Nee. Ik ga wat meer met mijn muziek doen, heeft daarna een muziekstudie gedaan. En, conservatorium of op een andere manier? Het is een beetje equivalent van conservatorium, maar het is in 1 jaar heel veel theorie, waardoor ik eigenlijk mijn muzieklagunes zeg maar dicht heb gemaakt. En ik schrijf vanaf mijn 14e eigenlijk liedjes. En dat heb ik ook nog meer cursussen gevolgd in songwriting. En ik ben mijn eigen muziek gaan schrijven. Gaaf. Ja. Wie heb je meegenomen? Ik heb op drums meegenomen Frank Buurs. Hoi Frank. Hoi. En op contrabas Jan van der Bomen. Hey Jan. Hoi. Mooi hoedje. Helemaal. Moet altijd goed komen. Zeker, ja. En wat een geweldige contrabas. Hoe lang heb je hem al? Oh, deze die heb ik al wel 15 jaar, denk ik. Ja. Goed huwelijk? Ja, zeker. Is nu nog een beetje ruzie? Ook wel. Ja, het blijft vechten met het ding. Maar dan komen de mooiste dingen eruit, toch? Zeker weten, ja. We gaan straks praten over waarom en hoe en het hele verhaal. Ja. Ik wil eerst wel een live nummer van jullie. Nou, gaan we doen. Welke ga je doen? Nieuwe fiets. Nieuwe fiets. De nieuwe fiets. Ik ging van de week kapot, maar hij net. Live in Noorderwien. Loop je zijkant in de regen rondjes op het plein. Je verlangt naar een beetje zonneschijn. Verdwaald in het leven, bied je niets. Ben je op zoek naar een nieuwe fiets. Je wilt zo verder lopen, maar dat lukt je niet. Omdat je te weinig van het leven ziet.
Die fiets die moet je hebben voor een nieuwe slag. In je haar, je werk, je wiel op een dag. Het leven draait me toe zonder jou erbij. Je wilt het wel volgen, maar dat maakt je niet blij. Een tijd voor een afslag, het is alles of niets. Je gaat op zoek naar een nieuwe fiets. Die fiets die brengt je snel en overal heen. Nieuwe keuzes, kansen, wel 1001. Laat de trappers draaien, ga aan roet, fiets de zon tegemoet. Onderweg zul je wel eens stil gaan staan. Twijfel over richting waar je heen zult gaan. Durf te blijven trappen, ook al lijkt het niets. Vertrouw op je nieuwe fiets. Lol op je zijkant in de regen, rondjes op het plein. Je verlangt naar een beetje zonneschijn. Verdwaald in het leven, bied je niets. Ga dan op zoek naar een nieuwe fiets. Naar de nieuwe fiets. Ga dan op zoek naar de nieuwe fiets. Ga dan op zoek naar de nieuwe fiets. Eerste live nummer van deze Miggy in Noorderwiel Live. Joep van Leeuwen en zijn beide maten. Is het altijd als een soort van trio of heb je er nog wel eens een grotere band weer bij? Nee, in principe is dit wat het is. Ja. En waar gaat het om? Je teksten of vooral de muziek? Wat is voor jou het belangrijkste? Nou, de combi eigenlijk. Het begint wel vaak met een tekst. Maar de combi is al dat de muziek die tekst echt moet ondersteunen. En dat werken we met z'n drie ook hard aan. Om dat arrangement echt zo te krijgen dat de muziek echt de tekst gaat ondersteunen. Waar speel je het liefst? Theatraal, theater, podia? Of zeg je, geef mij maar een leuke donkere kroeg en... Nee, nou ja, het is vooral ook wel luistermuziek. Daarom, hè? Teksten. Ja, absoluut. Dus het is theater, et cetera, wat we het liefste doen. En huiskamers doen we ook veel. En dat is ook wel echt een intieme setting waar mensen echt geboeid zitten te luisteren. Wat ons ook heel goed bevalt. Ja. En spreek je dan zelf van een soort setlist? Of heb je het over een voorstelling? Goeie vraag. Nou, het gaat wel meer naar een voorstelling. Want ik vertel tussendoor ook wel verhalen en hoe de nummers zijn ontstaan. Niet overal bij, maar het meeste wel. En er zit altijd wel een echt verhaal achter. Of een reden waarom ik het nummer heb geschreven. Ja. Meestal uit het leven gegrepen? Ja, zo mag je het wel zeggen, ja. Ja. Alles wat je opvalt. Kunnen we straks over hebben. Welk nummer ga je nu doen? Ik verhuis naar de Vleugel, dus we gaan nu niet de ticket spelen. Dan loop ik even met je mee. Dat komt altijd goed. Of ik kan wel even over die contrabas nog praten. Een goed huwelijk. Met ze nu nog ruzie? Nou ja, dat klinkt als een goed huwelijk, hè? Nou, het is een beetje weer een barstig instrument. Heb je meer? Ik heb meer, ja. Ja. Maar het is bijvoorbeeld de zuiverheid. Hè? Daar zitten geen frets op zoals op een basgitaar. Nee. Dus je moet alles gewoon helemaal zelf maken. Duurt het lang voordat je het onder de knieën? Dat hangt af van hoeveel tijd je erin steekt. Ja, maar goed, omdat het fretloos is. Ja, het kost even. Ja, maar bijvoorbeeld weer niet zoveel als viool of cello, vind ik. Het gaat weer wat aan. Al sneller wat dingen mee doen. Van een andere orde. Ja, mooi man. Goed zo. Wat is de titel? De titel is Need a Ticket. Joep van Leeuwen! Goed getimed, we zijn nog helemaal niet klaar nog. Oh, Martijn komt hier nog even. Ja, dit is een live show. Er komt nog een drummer bij. Oké. Sorry. Met een heel raar drumstokje. Oh, dat is een hele gekke. Wat voor een is het? Ja, dat zou je zo wel horen. Oké, ja, nou, heel nieuwsgierig. Sorry Martijn. Nee, Overval ik je? het is jouw programma. Goed zo. Nou ja, zo werkt het bij dit programma. Oké, er mag even een standaard goed zetten worden. Nou, zo werkt het. Ja, we hebben een Dat is het leuke van live, toch? ja, toch? Ja, nee, ik vind het ook wel Scherp grappig. van je dat je het opviel. Ik maar even sinds wij hebben wat een aparte humor achter de schermen, dames en heren. Laten we eens even kijken. Kan het, Martijn? Hij kan. Ja, mooi. 3, 2, 1, go. Verlaten in de kou,
speelt hij Mr. Tambourine Man. Vechten tegen de tijd, een eenzame strijd. I need a ticket, staat er zwart op wit. Zijn ogen smeken om ieders gulheid. He needs a ticket, een ticket voor zijn held. He needs a ticket, maar hij heeft geen geld. He needs a ticket voor zijn held. He needs a ticket. En ieder loopt naar binnen. Hij blijft spelend, zingend staan. Zo puur, zo eigen. Zijn held had hetzelfde gedaan. Om zijn idool te horen, staat hij al uren in de wind. Ik laat hem alleen, loop naar binnen. Niet een ticket, een ticket voor zijn held. Niet een ticket, maar hij heeft geen geld. He needs a ticket voor zijn held. He needs a ticket. Buiten alleen een koffer, nergens hoorbaar meer mijn vriend. Zou hij ook hebben genoten? The answer is blowing in the wind. Gek drumstel. Ja, is mooi, hè? Ja. Goed. Krijg je terug? Ja, dank je. Ga je nou weer terug of niet? Ja, we gaan zo... Ja, nee, want kijk, ik weer gestrest. Martijn. Nou, we denken, we stellen jullie een beetje op de proef. Maar volgens mij zullen jullie wel wat gewend zijn. Ja, Martijn niet zoveel hoor. Oké. Nou, nou plaag ik hem. Dag Martijn. We gaan zo weer die kant. Oh, ga maar zitten alvast. Ja, nee, ik doe een praatje. En wat ga jij nu doen? Ja, ik ga weer naar de Oh, gitaar. kom maar mee. Ja, nee. Nee, als Martijn chagrijnig wordt, dan hoed je maar. Hé Martijn, gaat die goed verder? Hij gaat fantastisch. Zo werkt het, jongens. Dames en heren. Techniek, kanalen, basgitaren, contrabas vooral. En dan moet ook weer even stemmen, hè? Ja, prachtig. Je hebt akoestische gitaar. Heb je ooit elektrisch gespeeld? Of is het toch vooral... Eigenlijk niet. Nee, ik ben eigenlijk pianist van huis uit. En ik heb, omdat ik merkte dat gewoon alleen maar achter die piano zitten bij optredens, dan is het toch een soort afstand creëren naar het publiek. En het is toch ook wel lekker om op de front te staan. Dus ik heb ook een keer de gitaar gewoon ter hand genomen en ben daar liedjes op gaan schrijven. En heb me eigenlijk zelf een beetje gitaar leren spelen. Maar toch wel, je moet in de stap zetten dus. Want lekker thuis pingelen is wat anders dan voor het publiek, denk ik. Hè? Ja, zeker. Dat is zeker anders. Maar ik heb altijd wel, mijn ouders hebben altijd in het amateurtheater gespeeld ook. Dus theater zat er bij ons al vroeg in. Dus ik ben het wel gewend om mensen op het podium te zien, maar ook er zelf op te staan. Ook als kind zijnde speelde ik al toneelstukjes. En had ik een geïmproviseerd drumstel zelf. En brak ik de tent thuis al af, zeg maar. Goed. Nou mag je het hier vandaag doen. Ja. Plannen voor de toekomst. Moet ik het dan over voorstellingen hebben of cd-opnames? Of een combinatie misschien wel? Nou, we zijn op dit moment met een plaat bezig. Die komt hopelijk eind dit jaar of begin volgend jaar komt die uit. Dat zijn 6 nummers die we hebben opgenomen. EP'tje inderdaad. En daarna volgt wel een groot project met een grote plaat. Daar zijn plannen over bezig. Daar kan ik nog niet te veel over zeggen. Maar oh ja, ja, maar dat gaat wel gebeuren. Ja, nee, leuk man. Ja, en daar willen we uiteindelijk ook wel een theatertour eigenlijk aan gaan koppelen. En dat zijn de plannen, ja. Want hoe lang ben je eigenlijk in deze setting en ook met deze ambitie eigenlijk al bezig? Voor mezelf, echt de stap naar muziek heb ik 5,5 jaar geleden gezet. En met deze mannen ben ik nu aan het 5e seizoen net begonnen. Dus ja. Go for it, man. What's gonna be the song? Vroeger was alles beter. Ja, natuurlijk, jong. Ja, ik ben 50 plus, ik mag dat zeggen, hè, tegenwoordig. Beter, nu loopt het voor geen meter.
niet meer hoe het moet. Vroeger was alles goed. Je had een draaischijf om te bellen, geen machine om te tellen. Je had post, nog geen mail, eerder te weinig dan te veel. Kinderen speelden buiten, de plek waar zij zich konden uiten. De leraar was de baas, je heette Jan, Piet of Klaas. Vroeger was alles beter, nu loopt het voor geen meter. We weten niet meer hoe het moet. Vroeger was alles goed. Je kon nog schaatsen op de Friese meren, alleen je paard hoefde je te scheren. Reden de treinen nog op tijd, had je als mens van de fout nog een spijt. De rokjes waren langer, zonder condoom werd je zwanger. Was die gulden nog heel wat waard, kreeg je rente als je had gespaard. Vroeger was alles beter, nu loopt het voor geen meter. We weten niet meer hoe het moet. Vroeger was alles goed. De tijd heelt alle wonden en je vergeet de narigheid. En blijf niet tobben, want dat is zonde. Alles wordt beter met de tijd. Vroeger was alles beter, nu loopt het voor geen meter. We weten niet meer hoe het moet. Vroeger was alles beter, nu loopt het voor geen meter. We weten niet meer hoe het moet. Vroeger was alles goed. Vroeger was alles beter. Ach ja, mooi motto toch? En we krijgen er geen genoeg van. Dank jullie wel. Dank. Sites, Facebookpagina's, Twitter, Instagram, wat moet ik allemaal noemen? Alles mag. Alles. Nee. En ben je heel simpel te vinden? Ja, joepverleeuwen.com.nl, dan vind je iemand anders. Andere Joep Verleeuwen, ook muzikant, ook leuk voor jazz. Maar joepverleeuwen.com vind je mij. En Joep Verleeuwen zanger, liedjeschrijver is Facebook en Instagram Joep Verleeuwen muziek. Komt allemaal goed. Jullie maken mooie liedjes, dankjewel. Succes met de opnames van het album. Zullen we gewoon afspreken dan, als je klaar is, dat je terugkomt? Lijkt me heel goed. You got a deal. Top. Omroep Friesland, Noorderwilijn, bij Willem de Vries. En wij gaan terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat is jazzmuziek. Maar achter de bar staat Lammy Bruins. Intussen de barvrouw uit hier. De post die wel bij Lammy. Proost. Is het gewoon skin wetter of liep het maar zo? Een beetje bubbels erbij. Ja. Ja, maar het is wel lekker, hè? Ja, Short Fontaine. Oké, wat wil je nou mee? Ja, dat doen we net. Zeg het maar net goed, want dan krijg ik nog een donderrek. Dat mij al je net. Maar is het ook wat wetter, Regina? Of net? Ik heb wel kriegen, hè. Dus, ja. Is een beetje into jazz, Lammy, wat denk ik? Nee, ja, ik ben saai in alle muziek. Hè. Ik maak van allerlei verschillende soorten muziek. Alleen dat hele roege van die. Is dat weg van mij? Nee, maar doe maar niet. Kijk, ik hoor al de schuld. Nou, geef maar rond wetter, dames. Ja. We praten straks wel even verder. Goed, want de gewaan wie het weinig goed praten. 29 september zit er op het affiche. En dat is dus morgen Jazzy Koudem. En daar zal optreden Bert Brandsma. En die went het in Griep. Is van origine een Grijs. Dus ik er maar even bij. Dus noordelijker krijg je het haast net. Hij is een geweldige muzikant. Want die gaat echt de hele wereld door, hè? Ja, dat klopt, ja. Is het constant vliegtuig in, vliegtuig uit? Nou, bijna wel. Ja, in de zomervakantie iets minder, want dan zijn de theaters dicht. Maar ja, vorige week zat ik nog in Londen en volgende week kom ik ook weer naar Engeland. En vanavond nog naar Duitsland, dus ach ja, we blijven lekker bezig. Ja, daarom heb ik vragen, mij die combo in ieder geval voor het eerst horen, want dan staan ze nog hopelijk relaxed naar Duitsland. Waar mag het in Duitsland? In Duren, ongeveer bij Maastricht over de grens, daar in die hoek. Ja. En neemt dan die combo-leden mee, of weer dat weer mijn oorzelschap? Nou, daar ben ik gastsolist bij een orkest uit Duitsland. Ja. Hoe gaat dat in zijn werk? Hast dan van de week Daryl West voor bijvoorbeeld oefeningen en hast al repeteerd met ze? Of?
Nee. Oké. Wat voor instrumenten spelen ze al hier? Nou, vandaag heb ik meegebracht een altsaxofoon, een klarinet en een bassaxofoon. Dus, En hoe lang is het lesje normaal gesproken? Nou, ik heb vorig jaar 1 keer een concert gehad waar ze vroegen of ik alles mee wilde nemen. Toen heb ik mijn busje helemaal vol. Serieus? Ja. Met 16 saxofoons en nog wat klarinetten en toestanden. Er is ergens in grip, neem het adres maar net. En stel even die combo-leden voor. Ja. Nou, ik heb mijn echtgenote, die heet Selena. Wij noemen haar Slidin' Selena. Ja, die heeft een internationale... Bijna wat een bluesnummer, haast. Ja. Nou, ik dacht Sliding Selena, dat begint allebei met een S. En nou, dat is... Komt wel een prachtig geluid. Ja, Dat denk ik ook wel. Ja. Nou ja, we hebben een jong talent die gitaar doet en een prachtig jaren 20 opvatting van zingen heeft. Van de dancebands uit de jaren 20 uit Amerika. En zijn naam is Leon Rohrbach. En op contrabas is een studiegenoot van mij van het conservatorium in Groningen. En nou ja, in die tijd speelden we al in het conservatorium big band en allerlei big bands en combo's 5 jaar lang met van alles samen. Echte muzikanten, toen al. Ja, met Lee Towers hebben we samen opgetreden en weet ik veel wat we allemaal gedaan hebben. En zijn naam is Marco Kerver. En er zit nog hier, man, achter een mooi drumkit. Ja, en we hebben vandaag een speciale gast op slagwerk. Want nou, ik heb 5 drummers waar ik regelmatig mee speel. En die konden allemaal niet vandaag. Dus ik denk, wat moet ik nou? Ik moet een list. Ja. En nou ja, via Facebook en via andere dingen ben ik bevriend met deze meneer. Die komt uit Den Haag. En die geeft daar slagwerkles op het conservatorium in Den Haag. En die heeft in de jaren 60, als ik het goed heb, met allerlei grote jazzsterren uit Amerika. Dexter Gordon, Johnny Griffin. Heb je met Ben Webster ook nog? Ja, Ben Webster ook. Wauw. Ja, precies. Wat een eer. Al een eer trouwens om dit hele combo die heeft te gaan. Welkom. Welkom in Friesland. Ja, geweldig. Dank je. Ja. Mooi dat u de tijd wilde nemen en de reis wilde ondernemen hier naar Leeuwarden toe. Ja, want het is niet om de hoek, hoor. Nee, dat weet ik. Ik ben andere som ook wel eens geweest en denk oh, wat is dat een eind. Het is een eind, dat klopt inderdaad. Maar ik het graag voor over. Ja, vind ik echt heel mooi. Het is mij een grote eer. Fantastisch. Dit alles in verband met Moon, Jazzy Koudem. Geweldig. Hoe vaak treed je met dit combo op? Want hij is bijna nooit thuis dus, denk ik. Nou, dat valt wel mee, hoor. Oké. Ja, dat gaat een beetje... ja. Vaak het begin van de week thuis? Ja, dat wisselt ook heel erg. Maar ja, meestal op maandag wel, behalve als hij dan een toertje heeft. Ja. En, maar goed, we spelen ook met een beetje wisselende samenstellingen. Dus op het moment dat iemand niet kan, dan hebben we weer andere mensen ook klaarstaan die dat over kunnen nemen. Drummer uit Den Haag, gewoon even bellen. Kom je langs? Ja. Wat is het eerste stuk wat jullie gaan spelen? Nou, dat is een nummer gezongen door onze gitarist Leon en dat heet Ain't Misbehavin'. Fantastisch, dan te binnen. En ik ben de Grutskop. Eindelijk hier met band gaan we het Bert Bronspasteel al heel lang echt letterlijk op mijn listje. En nog mijn heel combo. Wat wil je nog meer? Live in Noorderwien. 1, 2, 3, 4. No one to walk with, all by myself. No one to talk with, but I'm happy on the shelf. Ain't misbehaving, saving my love for you, for you, for you, for you. I know for certain the one I love. I'm through with flirting, it's you that I'm thinking of. Ain't misbehaving, saving all my love for you. Like Jack Horner in the corner, don't go nowhere, what do I care? Your kisses are worth waiting for, believe me. I don't stay out late, got no place to go. I'm home about 8, just me and my radio. Ain't misbehaving, saving all my love for you.
of my love for you. Fantastisch. We krijgen straks nog 2 nummers van Bert Brandsma, het combo. Dat morgen dus op het festival in Koudem spelen zal. En daarvan en meer kinderen dat ik wil vertellen is Rob. Rob Goedhart, hoi. Hallo. Welkom. Ja, dankjewel. Dit is fantastisch. Ja, maar het is met hun begonnen. Oh, serieus? Ja, wij komen uit Breda, mijn vrouw en ik. En we liepen in 2016 in Breda weer op het jazzfestival. En toen dachten we, wat zou het leuk zijn om in Koudem jazzmuziek te laten horen. Hoe lang woon je daar al? Wij wonen nu 7 jaar in Koudem. En we hebben 32 jaar in Breda gewoond. Dus opgegroeid met jazzfestival. Wat een overgang. Ja, nou, mooie hoek van Friesland hoor. Nee, we houden nog heel veel van Breda, maar ook heel veel van Friesland op dit moment. Dus maar toen werd de Dixieland Crackerjacks werden afgekondigd uit Garijp. En ik heb nog een kaartje gevraagd aan die meneer en gevraagd van wat kosten jullie om op te treden. En nou, dat had ik niet op de plank liggen, maar de ondernemers die hielpen. En toen was de eerste keer dat de Dixieland Crackerjacks kwamen. En het leuke is, ze staan er nu zo mooi bij. Maar morgen lopen ze in hun pakjes door het dorp heen. En dat vind ik zo geweldig. Het enthousiasme straalt er vanaf. Topmuzikant. Ja, geweldig. Ja, ik noem het steeds Bert Brandsma en zijn combo, maar dat heeft een andere naam. Ja. Maar echt serieus, ik heb Bert al heel lang op een soort lijstje. Als die nog eens in de buurt komt, en dan blijft het er weer bij. Okay. Dus in dit geval komt er ook voor mij wel een heel mooi cirkeltje komt rond. Morgen, wat gaat er meer voor gebeuren? Want dit is niet het enige. Nee, dat is niet het enige. We beginnen wel bij de Vinken, bij het verzorgingshuis, met de Dixieland Crackerjacks. En die hebben ook een vrij groot programma richting naar het podium toe, muziekpodium, het Centrium. En daarna hebben we de Bogeman Big Band om 1:30. En om 3:30 hebben we Leo Viel, dat is een jazzorkest. En om 5:00 hebben we het Jannie Brandsma combo. Dat is ook geweldig. Ja, fantastische zangeres. Ja, geweldig. En dan hebben we 's avonds van 8 tot 9:30 hebben we Big Band Q op het podium. Oh, geweldig. Dus het wordt één groot feest. Ja. Eerste editie? Nou ja, voor mij is het voorlopig even de laatste. Want ik heb het een beetje opgebouwd richting Culturele Hoofdstad 2018. Maar als er veel enthousiasme is, ik vind het ontzettend leuk om te doen. En als er centjes zijn, dan doe ik het graag nog een keer. Zijn jullie morgen heel erg afhankelijk van het weer of valt het mee? Nee, het is een open lucht. Dus nee, daarom. Maar heb je tentjes? Of, Nee, er is wel beschutting. De muzici... Het wordt gewoon mooi weer. Zullen we er gewoon afspreken? Alsjeblieft. Maar de muzici staan sowieso droog. Want we hebben een prachtig muziekpodium daar met een plafond erop. En voor de rest hebben we tentjes, catering. En het wordt echt ontzettend gezellig. Ja, geweldig. Ik kom zo nog een keer bij, want je moet alle tijden en plekken nog even doen. Wordt er entree gegeven? Nee. Het is vrij? Het is vrij, het is gesponsord, het is gesubsidieerd. Dus iedereen mag komen. Okay. Onder andere dus bij de Dixieland Crackerjacks. Geweldige namen trouwens. Ik zal eens even vragen, waar komt die naam eigenlijk bij? Nou, die heb ik bijna 25 jaar geleden verzonnen. Okay. Toen was ik zo net 2 jaar van het conservatorium af. En er was een jazzconcours in Leiden. En daar wilde ik graag met wat vrienden aan mee gaan doen. En alleen we hadden nog geen naam. En nou ja, wij hadden zoiets van, ja, deze muziek spelen we gewoon. Dus die noemen we erin. En ik had een boek over muziekgeschiedenis, over big band geschiedenis. Daar kwam ik de St. Louis Crackerjacks kwam ik in tegen. Ik dacht van, hey, dat klinkt goed. Klinkt ook goed. Ja, precies. En nou, zo is die naam ontstaan. En dus volgend jaar 25 jaar het bestaan. Van het jubileum. Ja, eigenlijk wel. Ja, ja. Kom je hier ook maar, feestje vieren. Ja. Welk stukje ga je doen? Nou, Rob Goedhart die wilde heel graag dat ik iets met mijn bassaxofoon zou doen. Nou ja, ik zeg, dat is goed. En ik heb best wel veel plaatjes van een bassaxofonist uit de jaren 20. Die heette Adrian Rollini. En die heeft in die tijd wel 2000 plaatjes met dit instrument gemaakt. En er is 1 opname bij, die vind ik heel bijzonder. Daar speelt hij zo'n bijzonder solo die eigenlijk zijn tijd ver vooruit is. Heel virtuoos, met de hele omvang erin. Dubbeltonen, flageoletten, alles zit erin. En ik denk van ja, daar kom je eigenlijk nooit aan om dat eens een keer te spelen. Omdat het eigenlijk een beetje te kunstzinnig is voor de partijen waar ik normaal gesproken speel. Ik denk van nou, dat is vandaag een goede gelegenheid om dat stuk eens een keer uit te proberen. Ik ben ervoor. Ja. Alles mag hier, zeker in Noorderwind Live. Live in Noorderwind!
Ja, heerlijk. Ik bedoel, je hoeft net eerst van jazz te horen. Nou, je kunt er gewoon vielen merken dat je een geweldige muzikant hier in de studio had. De Dixieland Cracker Jacks. Big Band, Chris Barber. Dat is een beetje de rode lijn in jouw hele muzikale leven, hè? Nou, ik had toen ik 11 was inderdaad plaatjes van de Chris Barber Band. Dat waren al opnames uit de jaren 50, toen hij al furoren maakte. En toen ik 14 was, heb ik hem voor het eerst live gezien in de Oosterpoort in Groningen. En nou, ik vond het helemaal geweldig. Want je leerde in die tijd natuurlijk net een beetje Engels op school. En ik denk van, ja, maar dit Engels, hè, want hij presenteerde natuurlijk alles in het Engels. Dat klonk zoveel leuker dan wat onze leraar op school presenteerde. Dus ik was heel erg onder de indruk. En nou ja, toen ik zelf muziek studeerde, ging ik nog steeds naar hun concerten toe. En toen waren we 2005, speelden we met deze band op het festival in Hoofddorp. Daar waren zij de hoofdacts. En toen hadden wij zoiets van, nou leuk, als wij dan klaar zijn, gaan we bij hun kijken. Maar toen waren wij aan het spelen, toen kwamen ze bij ons kijken. En toen waren ze heel enthousiast. Platen van ons gekocht, nota bene, in plaats van andersom. En toen de wereld op zijn kop. Ja, weet je wel. En een paar jaar later hadden ze heel onverwachts een invaller nodig. In Oostenrijk. Nou, en ik had ontzettend veel geluk, want ik werkte op dat moment in Keulen in de opera. En mijn contract in de opera, die liep tot dinsdag. In dat concert, die tournee van Chris, die begon op woensdag. Ah, nee. Ja, echt waar. Ik ben gelijk van Keulen doorgegaan naar Oostenrijk. En een week met hem getoerd. En nou, dat vond hij hartstikke leuk en ik ook natuurlijk. En toen vroeg hij gelijk al of ik een paar weken later in Engeland wilde invallen. En nog een paar maanden later in Berlijn. En toen in Berlijn zei hij al van, joh, als ik jou eerder had gekend, had ik jou al lang een vast contract aangeboden. Ik zei, nou Chris, dankjewel voor het compliment. Heb je een vacature in de toekomst, denk aan mij. En dat was een jaar later, was dat het geval. Ja. In de muzikale hemel kom je dan terecht. Ja, zeker. Ja, dan heb je zelf al als kind met die plaatjes zitten oefenen. En dan ga je ineens diezelfde stukken met zo'n man zelf spelen. En dat was wel heel bijzonder, hoor, moet ik eerlijk zeggen. Ja. Heel goed voorstellen. Ja. Goed. Morgen Koudem, jullie gaan nog één nummer doen. Welke? We gaan nog een zangnummer doen van onze tromboniste, Selena. Ik moet nog wel even deze grote toeter. Ja, dat is een zware, jongen. Ja, maar dan wil ik even... dan ga ik even naar de buurvrouw Selena, dus hoi. Hoi. Niet alle nummers doe je dus qua zang, maar nu en dan? Ja, ik heb een aantal nummers qua zang. Maar we hebben nog meer geweldige zangers ook in de band. Ja, geweldig. Echt een beetje jaren 20 sfeertje. Hè? Ja, zeker. En jij, heb je bepaalde voorbeelden als je het over zangers hebt, of zangeressen? Nou ja, Ella Fitzgerald vind toch wel, ik geweldig. En Peggy Lee. En er zijn wel meerdere die ik heel goed vind. Maar ik hou wel echt van de Jessie. Echt de jazzzangeressen wel? Zeker, ja. Jazz is wel echt mijn ding. Ja. Hoe heet het nummer? Die I Do. Jo, ben je er klaar voor, meneer Brandsma? Ja, nou weer wat lichter toetertje. Ja, dat scheelt heel veel in kilo's. Goed. Live in Noorderwien.
Yes. Contrabassist, gitarist in de jaren 20, drummer, dankjewel, zangeres, fantastisch. Bert, de tijd is altijd te kwad. Kom vooral eens weer om met het hele combo. Succes in ieder geval in Duitsland en morgen op het festival. Ik ga heel erg mijn best doen, want ik heb er weer veel zin in. Hartstikke. Het was mij een grote eer. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Dames en heren, nog één keer applaus. Jawel. Voor de Dixieland Crackerjacks. Nog heel snel even naar Ropta. Hoe laat begint het? Op het plein zeg maar om 12 uur met Dixieland Crackerjacks. Ja. Om 2:30 de Bogerman Big Band. Om 2:30 nog een keer de Dixieland Crackerjacks. Ja. Om 3:30 Leo Viel. Ja. Om 5 uur Jannie Brandsma. Om 8 uur Big Band Q. Ja. En nog wat leuks. Ja. Daarna komt nog een feestje na party, afterparty. We hebben met een aantal dorpelingen een aantal dingen gedaan op het Centrum. Dat zo heet ons muziekpodium de afgelopen jaar. En we gaan dat met een feestje uitluiden. Morgenavond na Jesse Koudem om 10 uur komt Days to Imagine. En dan gaan we nog even, dat is een ontzettend leuk Koudem band. En daar gaan we een heel groot feest van maken. Rob, dankjewel. Succes met het festival. Jesse Koudem, Mondus, net stinnen, maar erheen. Welkom bij het tweede oorlog van Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We hebben een hele soort drokte hier gewoon, we moeten al je bands omzetten. Maar we krijgen muzikanten hier uit Friesland bij, jonge talent, Noorden mag ik eigenlijk zeggen. En we hebben ook nog muzikanten uit Amerika te gast. En Lammy Bruins laat ze optreden. Dat ze solo, maar ze zal ook met Regina nog optreden. Dus het wordt hartstikke druk, gezellig in dit komende uur van Noorderwiel Live. Maar eerst muziek van de plaat. Baby, lay on back and relax. Kick your pretty feet up on my dash. No need to go nowhere fast. Let's enjoy right here where we at. Who knows where this road is supposed to lead? We got nothing but time. As long as you right here next to me, everything's gonna be alright. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. So won't you ride with me, see where this thing goes. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be. I don't mean to be so uptight, but my heart's been hurt a couple times by a couple guys that didn't treat me right. I ain't gonna lie, cause I'm tired of the fake love. Show me what you're made of, boy, make me believe. Whoa, hold up, girl, don't you know you're beautiful? And it's easy to see. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. So won't you ride with me, see where this thing goes. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be. So come on, ride with me, see where this thing goes. So come on, ride with me, baby, if it's meant to be. Maybe we do, maybe we don't, maybe we will, maybe we won't. But if it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. Sing it, baby. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, just let it be. Let's go. So won't you ride with me, see where this thing goes. If it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be, if it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be, if it's meant to be, it'll be, it'll be. Baby, if it's meant to be. Meant to be, Jenjem. En dit is al leuk van Noorderwiel Live dus. We zijn even aan het soundchecken. Ja, prachtig. Golden Bow. Een paar mooie cd's uitgebracht. En ze zullen on tour. En ze doen ook gelukkig de Noorderwiel Live studio aan. Nee, deze plaat, ja, dat is ze. Live in Noorderwiel. Het komt uit bij Feral Tides. Leuke band. Hoi. Hoi. Welkom. Dank u wel. Ja, we hebben een supersnelle soundcheck gegeven die op het laatste moment. Maar stel even de band voor het in bollen. Oh, hier ben ik zo slecht. Ja, hè? Ja, nee, ik heb oprecht echt zo vaak vooral in de... Even naar de gitarist, ja. Ja, misschien voor de zekerheid. Nou ja, Stel even de band voor. Koei. Ja, oké.
Je kunt ook een hele mysterieuze band van mij. Het is gewoon net voorstellen. Zal ik gewoon de voornaam, daar hou ik het in bij. Even zien. Ja, oké. Meestal, dit is... Hoe lang kennen jullie elkaar al? Hoe lang? Nou, per weken. Okay, ja. Op de drums zit Siebold. Hey, Siebold, hoi. De Just Boxen, daar moet ik erin bij zeggen. Achter het orgel in de toetsen en de basgitaar zit Hielke. Hey Hielke. Hey. Dan gaan we bij de trombone Gerrit Jan. Hey Gerrit Jan, hoi. Gerrit Jan van Stienjesgeer. Dit is Pim Limburg. Waar wen het die? Die wen het in Zwolle. Ah. Ja, en ik zelf bij Vincent. En ik speel gitaar. Goed zo. Ik heb een keer luisteren, hartstikke leuk. Je bent hoe lang al bezig? Oh, goed idee. Nou, Komt net op een maand hoor. Ja. Nee, ik denk nu dat we nog bijna 4-5 jaar al aan het hotzooien met elkaar zijn. Ja, echt for real. Dat is echt. Okay. Ja. Rock and roll. We praten straks al even. Eerste live nummer. Waar begin je mee? We beginnen met Static Light. Kijk naar binnen jongens. Live in Noorderwind. Feral Tides. In our place of drilling and spilling, hypocrites are telling tales. It's a place for inner replacement, dying together, leaving shells behind to desire to be the night. Let's step into our formless in world. Never used to free think and listen to your teacher. It's like running to the teeth of a creature behind to desire to be the night. Let's step into our formless skin. Fantastisch. Feral Tide, straks zullen ze nog meer optreden hier. Geweldig leuke, jonge, talentvolle band. Ik ga even naar de hoek van de studio. It's all cables and instruments. Hi, how you doing? Hi, wonderful. How are you doing? Oh, great. I have a very good afternoon here with a lot of very nice musicians. Yes, wonderful music. You're from Golden Bough? Yes, we are. Golden Bough from San Francisco, California. Okay, and you're on tour in Europe or only Holland? All over Europe. All over Europe. For how many times? We'll be here for 4 weeks, but we're at the end of the tour now. Okay. And then go home? Then we go home, yeah. Have a day off or just playing in America also a lot? Lots of playing in America also. Tonight we perform near Snake
in Uterwelgelen. Here. Uit Wellingergeer. Yeah, danke. Yeah, Unwelligegeer. Ja, uit Wellingergeer. So we'll be there tonight, and tomorrow night we go to Zevenaar. Oh, for a concert there. Very nice. Who brought you with you? That's my violin player. That's Kathy Sierra. Hi, Kathy. Hi. How you doing? Oh, hey, fantastic. And by the way, when we get home, we are in the middle of making a new album, record, Schallplatten, DVD. And that's Paul over there. Hi, Paul. How you doing? I'm good. Okay, I'll give you a hand, man. Yeah. Okay, all right. It's so good to have you on the show. How long do you play with each other? The band was formed in 1980. Yeah, it's a long time ago, isn't it? Time ago. But is it the same musicians with you three? Two are the same, and Kathy is the newest. She's only been with us for 18 years. Oh, a rookie, yeah. I get the coffee. Tonight, uit Wellingergeer, but now live in the studio. I'm very happy about that. What's going to be the first song you're going to play? We're going to sing a song called Charlie's Neat from our new recording. Charlie's Neat from Ireland. Okay, and you do it by your tree or your own? Please, pick up the mic and the violin, Golden Bow. Uit Wellingergeer dus. Ik ga even naar Dave Tierney. Uit Wellingergeer, dat is wat voor die Amerikaan, hè? Dat is wel wat een moeilijke uitspraak voor de Amerikaan. Nou, voor Engelsen ook. Uit Wellingergeer. Ja. Ja, du hast er zelfs wat moeite mee. Op zijn Friesland, hè? Du bent al heel lang in Snits, al heel lang in Friesland. Fantastische, goede muzikanten, hè? Ja, altijd. Altijd goede muzikanten. Ik ken geen andere muzikanten. Goed zo. That's the spirit. Live in de Oude Golden Bow. Charlie's neat and Charlie's sweet and Charlie, he's a dandy. And every time he goes to town, he brings me sugar candy. I don't want none of your weevily wheat, don't want none of your barley. Just take some flour and half an hour and bake a cake for Charlie. It's Charlie here and Charlie there and Charlie over the ocean. And Charlie, he'll come back again if he don't change his notion. Ring timmy-ding, timmy-diddle-I-dum, ring timmy-ding, timmy-diddle. Ring timmy-ding, timmy-diddle-I-dum, ring timmy-ding, timmy-diddle. Pink, I once did think I ne'er could do without you. But since I've lost all hold of you, I care very little about you. How old are you, my pretty little miss? How old are you, my honey? If I don't die of a broken heart, I'll be 16 on Sunday. Ring timmy-ding, timmy-diddle-I-dum, ring timmy-ding, timmy-diddle. Ring timmy-ding, timmy-diddle-I-dum, ring timmy-ding, timmy-diddle. My pretty little miss, can you court my flower? I'll court more in a minute and a half than you court in an hour. Oh, marry me, my pretty little miss, marry me good looking. I'll marry you, but I won't do your washing or your cooking. Ring timmy-ding, timmy-diddle-I-dum, ring timmy-ding, timmy-diddle. Ring timmy-ding, timmy-diddle-I-dum, ring timmy-ding, timmy-diddle. Charlie's a nice young man, Charlie, he's a dandy. And every time he goes to town, he brings me sugar candy. I don't want none of your weevily wheat, don't want none of your barley. Just take some flour and half an hour and bake a cake for Charlie. It's Charlie here and Charlie there, Charlie over the ocean. And Charlie, he'll come back again if he don't change his notion. Ring timmy-ding, timmy-diddle-I-dum, ring timmy-ding, timmy-diddle. Ring timmy-ding, timmy-diddle-I-dum, ring timmy-ding, timmy-diddle. Ring timmy-ding, timmy-diddle-I-dum, ring timmy-ding, timmy-diddle. Ring timmy-ding, timmy-diddle-I-dum, ring timmy-ding, timmy-diddle.
Wow, you're amazing. I'm serious. Thank you. Very amazing. So, but when you come back, you go into the studio for the. How many albums did you produce? Up to now, about 30. 30. Yeah. Oh my God. Almost every year. And you can play all the songs on it still? Of course. Yeah. Like a jukebox? No, I'm not going to ask you. I'm not going to ask you. How do you write? Do you have to go back to America and then take your time to write new songs, or now you're on tour 4 weeks? Are you writing songs now? Also on tour and when at home. It's when we have the idea that we're going to record again, so we start putting music together. We find old songs and we write new songs and put them together. Very nice. It's fun. Yeah, it's very fun. Is it a long process for you to record albums, or is it going faster and faster for you? No, it goes slower because we want to be more perfect. Yeah. Yeah. Okay, like that. Tonight, Uitwellingergeer. Uitwellingergeer. Yeah. Yeah. In the church. In the church. Okay. The kerk. Yeah. Let us hear what you're going to do tonight. Golden Bow, live in Noorderwin. Scotland. All right. All right. Johnny Coke. All right, are you ready? Our California people are ready. Hi, everybody in California. 3, 4. Hey, Johnny Cope, are you walking yet? Or are your drums a-beating yet? If you were walking, I would wait to gang to the coals in the morning. Cope set a challenge, Fred and Bar, saying, Charlie, meet me and your jar, and I'll learn ye the arts of war if you meet me here in the morning. When Charlie looked the letter upon, he drew his sword and scabbard from, saying, follow me, my merry men, and we'll meet Johnny Cope in the morning. Hey, Johnny Cope, are you walking yet? Or are your drums a-beating yet? If you were walking, I would wait to gang to the coals in the morning. Come now, Johnny, be as good as your word. Come, let us try both fire and sword, and in a flea like a frightened bird, chase from his nest in the morning. When Johnny Cope, he heard of this, he thought to himself it would not be amiss to saddle a horse in readiness to flee away in the morning. When Johnny Cope, are you walking yet? Or are your drums a-beating yet? If you were walking, I would wait to gang to the coals in the morning. It's time now, Johnny, get up and rin for the heel and bagpipes and macadin. It's better to sleep in a hailskin, it'll be a bloody morning. When Johnny Cope the Dunbar came, they speared at him, where's all your men? He'll confound me again again, for I left them all in the morning. Hey, Johnny Cope, are you walking yet? Or are your drums a-beating yet? If you were walking, I would wait to gang to the coals in the morning. Now, Johnny Troth, you were not late to come with news of your own defeat and leave your men such a strait, say early in the morning. In faith, quoth Johnny, I got 6 legs with their claymores and filibigs. Can I face them again? I'll break my legs, so wish you all good morning. Hey, Johnny Cope, are you walking yet? Or are your drums a-beating yet? If you were walking, I would wait to gang to the coals in the morning. Hey, Johnny Cope, are you walking yet? Or are your drums a-beating yet? If you were walking, I would wait to gang to the coals in the morning. Golden Bow, dames en heren. Jong in Uitwellingergeer. En daarna gaan ze dus weer om naar Amerika voor your 30th album.
31, 32, 33. 33. Just keep Something going like that. and going and going. Oh, that's a good sign. That's a good sign. And you're not gonna stop, okay? Next time, please come back to the studio. Yeah. We don't have enough time for more, but I want to listen more of you. You're great. Thank you very much. Omroep Friesland, Noorden weer live, bij Willem de Vries. En welkom natuurlijk bij Noorderwiel Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Hier gezellig in de studio met een heel soort muzikanten. En laten we even wat geks doen, wat wonderlijks. Dit is Lammy Bruins. Luister maar eens even. Lammy Bruins met trekzak. Wat voor een is dit eigenlijk? Castagnari, geweldig. Ja, dat is voor het eerst dat ik hem nou eens even zo broek. Hè. Ik schreeuw direct muziek voor. En dit is alle jaren eigen nummers wat ik dus nou speel. Dat is leuk. Leuk dat je weer eens even best. Ja, gezellig. Hoe is het met mij? Ja, prima. Ja, maar ik heb zulke leuke dingen. Ja, straks bij Regina gisteren nog achter de vleugels zitten of doe je dat bij deze? Nee, dit is puur wat hoors. Hè. In en uit. En dat mag je al jaren combineren. Dus dat is even echt aparte muziek. Oké. Dat is leuk. Even wat oors. Toen bist, nou, vertel het maar even, dan bist met een mooi project bezig. Nou, je wist wel van die cd-uitreiking, hè? Ja. En toen hier 12 vrouwen vregen. Dat wie Anneke Dauma en Mary Veldkamp. Prachtige zangeressen. En daar is zo'n mooie vriendschap uit ontstaan. Dus we zeiden van jongens, maar dit is zonde dat we net meer te gerren zongen. En dat hebben we oppakt. En wat ben je mee bezig? Dat was de primeur. Ja, maar wat game doen? Wat ben je mee bezig? Nou, ik had dus 3 noemers. Harmen Houtman had weer prachtige teksten schreeuwen. Echt typisch van die vrouwen die al in de zondag ben. Schitterende teksten. Wat is typisch van vrouwen boven de zand? Nou, dat zie ik niet. Nee, hè? Nee. Ja, oké. Dat jest dan wel. Maar, nou ja, daar heb ik zelf de muziek op maken. En het leuke is, Mary, een fantastische jazzzangeres, en die had dus een partner, Anis, en die speelt geweldig gitaar. Dus hij dacht ik mij. Eigenlijk is het een kwartet. Maar, goed, het gaat om de vrouwen. Welke namen? Vertel. Eerst soort waren ze de Northern Swing Divas. Maar toen zeiden we, jongens, voor de ene keer, dat is wel wat lang. Toen houden we ervan maken, de diva's. Had wel iets. Ja, dat had toch iets. Dus dat is prachtig. Ja, nou ja, dat... en we komen, hè? Dus ik ga de diva's op zitten. 2 november, dan komen we bij die. De Dan gaan we primeur. een feestje bouwen. Ik ben er hartstikke blij mee. Speel je nog wat? Ik dacht nog 1 noemer. En dat is echt een heel mooi, gevoelig versje.
afvangen. Het is heel wat anders dan een accordeon, hè? Ja, maar dat En klinkt violien fantastisch, natuurlijk. Lammy. Geweldig. Ja, joh, dit is zo leuk. 12 november, de Diva's. Ja, 12 november komen met de Diva's. Maar we best nog net van mij om, want ik staan op Regine wat doen. Ja, de meisje werken. Dan ben je tot 4 uur met je bril, ja? Maar je verplicht bril. Blauw hier wel. Sluiten die op? Ja. Ja, komt goed. Leuk, dat is best Lammy Bruins. Heel bijzonder. We gaan even praten over in het skaat van het tour. En naast me staat de regisseur van het stuk, Hans van Buren. Hoi. Ja, hoi. Nou, vertel zelf maar even, wat is het? In het kader van de tour is een voorstelling, een muziektheatervoorstelling, die vanaf volgende week speelt in Riepkerk. En het gaat over een verhaal wat een vermoedelijke schat onder de vloer van de kerk doet met het dorp. Oké. En het dorp raakt in rep en roer. De ene helft wil dat dat graf open gaat. En de oren helpt er net? En de andere oren helpt er net. Ja, ja. En dat loopt volkomen uit de hand. Ja, ja. Is het een serieus stuk? Is het combineert met een product humor? Hoe maakt het duiden? Het is wel een serieus verhaal, maar er zit gelukkig ook wel heel veel humor in. Ja. Is het een besteed verhaal? Nee, het is geschreven door Margrethe Heer, speciaal voor dit project. Ja. Maar hoe ben je bij dit project gekomen? Is het in het kader van de culturele haatster? Ja, het is een onderdeel van Onder de Tour. En dat zijn 32 manifestaties door heel Friesland. En altijd met verhalen in of uit of rond de kerk. Want in het verlengde van, dames en heren, zoals ik al vastneem, komen de snijn iedere keer in Ljout en omkreeg een geweldig spektakel met jongens op het Oudehuis de Kerk of met Santje muziekverenigings. Het Loed van de Middelzee, daar wil ik ook alleen maar reclame van mij. Nou, en dan kwam de mooie snijn heen en dan naar je weekend in Jemta. Ja, dat is een heel goed idee. Lang stuk, is het muziektheater, is het op vers plak of wordt er nog product? Op twee plaatsen. Okay. Het start in het dorpshuis, in de Einekoer in Riepkerk. En de tweede helft van het verhaal speelt zich af in de kerk natuurlijk. Ja. En dat gaat heftig dus? Dat gaat redelijk heftig, ja. Wat voor spelers hast erbij? Alle onder de tours projecten zijn echt een meanskip projecten. Ja. Dus, wat u dwars bij komen? Ja, maar ook een van de voorwaarden is dat zij dan gaan samenwerken met professionals. Dus wat betreft de muziek en de hoofdrollen hebben we een paar cracks ingehuurd. Okay. En dat binnen? Voor de muziek is dat Martin Beekman. En bij de spelers is dat Kimberly Piek, die hier zo lekker ook gaat zingen. Ja. En Koos van der Wal. Mooie vaststelling. Gewoon zijn je als regisseur denkt, ja, lekker. Ja, lekker. Ja. Maar nog wel even spannend. Ja. Want hoe vaak maak je hem nog? Ben je er al hard klaar voor of net? Ja, we zijn er wel nagenoeg klaar voor. Nog een beetje oefenen. Een beetje repeteren? Een beetje. We hebben nog een week. Hoe vaak zijn we het opvieren? Het is 8 voorstellingen. 8 voorstellingen? Ja. En de eerste is? Aankomende vrijdag, 5 oktober. 12 locaties dus te beginnen in het dorpshuis. En daarna naar Tjerken. Ja, zo waar. Lang naar het west. Ja, nou de afgelopen jaar toevallig heel vaak. Oké. Ja. Maar het is heel leuk dat je ook eens een keer iets heel anders in de kerk mag doen. Dus, grappig, mooi. Leuk jong. Dan ga ik wel in het skaat van de tour na je weekend vreed dus. Nou, hij neemt het al even. We zullen er muzikaal ook nog wat van jaren. Is het muzikaal het enige wat dorst of had ik nog een soort theaterrol? Ik heb ook nog een theaterrol. Ja, ik zing dit nummer als Tetje. Tetje? De Tetje, de schoonmaakster van het dorp, ja. En Borman? Hast u nog een rol verder of spelen ze alleen aan de gitaar? Ik heb de muziek gemaakt in het stuk. Ja, precies. Maar ga je ook nog iets... Dit, wat we hier doen, dat gaan we in de voorstelling ook doen. Okay. En dan komt er nog een prachtige lyrische sopraansax eroverheen. En die hebben we vandaag helaas niet mee kunnen nemen. Maar dat zei ik wel. Ik denk het ook wel. Mooie voorstelling? Ja, mooie voorstelling. Interessant verhaal. Spannend. En groot project. Leuk om te doen.
Het lijkt me altijd moeilijk om theater en muziek in elkaar te passen. Soms klopt het helemaal, maar het lijkt me wel een zoektocht. Er is ook een zoektocht. En ja, je blijft tot het laatst zoeken. En ik heb ook altijd wel een beetje twijfel. Maar ik geloof dat het goed werkt. Twijfel is goed. Ja, ik twijfel, dus ik ben. Hè? Hoe heet het nummer? Geef me meer. Waar is de wind die waait in de ziel, die het denken beweegt als het voelen begint? Waar is de wind die richting bepaalt, die weet wat ik wil, maar nog niet wat ik vind? Geef me meer. Geef me meer, geef me meer, geef me meer van jou. Waar is de wind die schoont mijn gemoed, die ruimt alles op tot de wanhoop bezinkt? En dan is de wind de vriend die ik zoek, die trekt aan mijn schip tot ik wil wat ik vind. Geef me meer, geef me meer, geef me meer, geef me meer van jou. Waar is de wind als de stilte er is, als ik niet weet waarheen en de angst mij bemint? En waar is de wind die maakt waar ik ga? Mijn denken is diep, maar ik voel als een kind. Geef me meer, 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 geef me meer. Van jou. Fantastisch. Kimberly en Martin. Die is correct nog de muziek. Hans Verburen, geweldig. Piekenvel. Ja, dat mag ik hopen. Succes nog even met de voorbereidingen. Gaat lukken. Jerk mezelf even net. Ja, ik ben er weer. Hartstikke mooi. Dank jullie wel. Dank, dank, dank. Nijweken dus, 4 oktober. In het skaat van de Tour. Rieptjerk. 12 locaties dus. Dwarpshoes. En let er nog in de kerk. Ik heb naar Feral Tides. Hoe zit het, jongens? 5 jaar lekker aan het knoeien en aan het rotzooien. Levert dat dan ook 5 cd's op? 5 wereldtournees? 5 keer Ziggo Dome? Nee. Moet het allemaal nog? Nou, dat zou wel te gek zijn. Weet je, dat zijn wel ambities die je graag nastreeft. Ja, toch? Nee. Nou, er komen wel leuke dingen aan inmiddels. Er zijn, Plannen dus? Plannen, er zijn zeker releases die eraan gaan komen. Er is ook vandaag dus een single released van ons. Ja. We gaan straks, maar dat is het laatste uur, gaan we even een clip draaien nog. Hartstikke tof. Waar hebben die opgenomen? De single en de EP. Oh, helemaal, god, wat was het ook alweer? Helemaal in het zuiden van Nederland. Bij, Waarom? Waarom zo ver weg? Daar zat een studio en Roel was het toch? Ja, Roel. En dat is, die schreef veel specialisatie in psychedelische bands. Hij heeft wel Pauw. Heeft hij opgenomen, is een album van hun. Dat is gewoon een te gek album. Het is gewoon super strak. En dat klinkt gewoon als een glanzende bak goud. Om maar een vergelijking. En dat wilden jullie ook? Het past heel erg bij onze muziek. De sound. Dus dat moeten we opzoeken. Daar moeten we naartoe. Hey, voordat wij een liedje gaan spelen, een klein cadeautje. Voor jou. Oh. Wij gaan dus binnenkort dingen releasen en zo.
En we hebben dus ook een klein beetje onze eerste merch sinds kort hebben we. Oké. En maar dat krijg jij gewoon cadeau. En dat is een echte heuse Feral Tides poster. Dank. Die mag je in je wc ophangen. Ja, dat komt helemaal. Mooie foto trouwens, absoluut. Ja, nee, mijn complimenten. Mooi poster, dat absoluut, ja. Die krijgt een speciaal plekje, dankjewel. Heel tof. Nou, geniet ervan. Wel te verkrijgen via sites en dat soort dingen? We zullen hem met de shows meenemen. Dus je moet erbij zijn en we hem hebben. Ik bewaar hem echt serieus. Ja, hoe heet het nummer wat jullie gaan doen? Self and Rhythm. Feral Tides. In between walls, going for easy, knowing it hurts. Dials ain't go left, making a mess, knowing it's stuff. Different spaces I try to reach, many places I need to be. And can you tell me how soft you're sweeter than sound? What's my skin color? Are you sure it says how? They claim big trees for King Tunnel, selling satisfaction in cities The weight of relation slows me down, making me frown. Saying hello with eyes closed, refusing to see what moves me. If I ask kindly, would you react nicely to feed me with joy? Leaving all jet below. What's my skin color? Are you sure it says how? Claiming victories for kings on all, selling satisfaction in cities alone. Screaming on help me wrong. What's my skin color? Are you sure it says how? Saying clear things for King's Tunnel, selling satisfaction in cities alone. Screaming out, help me wrong.
Feral Tides. Ik kreeg een hele mooie poster van de man en er komt nog volle meer onder, dus wat dat allemaal langert. Hou ze in de gaten, genoeg plannen, ambities. Jij pakt een bas of niet? Of voor het laatste nummer, wat heb je nodig? Ja, zeg maar, eigenlijk hij is begonnen op bas. En Ja? heeft hij ooit een keer de Wolf live gezien. Toen dacht ik moet fucking toetsen spelen. En basically wat hij daarom wisselt hij een beetje. En normaal ben ik een saxofonist. Maar die is nu in Amerika om filosofie te studeren. Waar je al niet voor droomt. Ja, alle andere drukte. En we hebben dus nu tijdelijk een trombonist. En ik moet even de toetspartij overnemen. Nou, jij gaat achter de toetsen staan. Ja, neem je microfoon mee. Komt wel goed. Hij moet de microfoon er nog even in plukken. En dan geven we net het laatste nummer, helaas. Het laatste nummer weer van Feral Tides. Ze spelen hier dus live in Noorderwien. En voor de mensen die de radio van haar... Ach, show vooral even de uitsturing waarom op de herhaling of op YouTube. Dan kun je mooi de beelden dus zien onder de poster. Dames en heren, Feral Tides, live in Noorderwien. Boys knock me senseless, suffering man represent boring people. Free and retire, thinking that it's kind, hiding silly minds. It's time to finish up this racing. Broken motivation, contention with the eyes. You know what you want, don't act like little girls with tumbling and splashing. Hello down below, thinking that it's kind, hiding silly minds. It's time to finish up this missing. A broken motivation, redemption with the eyes. You know what you want, don't act like more. Running on the old words, claiming it were the better days. But they are like improvement, thinking that it's kind, hiding silly minds. It's time to finish up this missing. A broken motivation, contention with the eyes. You know what you want, don't act like one. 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 Wauw. Thank you. Te gekke band.
jonge talenten bij jou is graag de komst in Noorderwien live. Nou, kom maar even snel bij. Feral Tides. Genoeg plannen, kom je weer? Dat zou wel tof zijn, ja. Ik vermaak me hier wel. Ik absoluut. En zeker met dit soort talentvolle jongens. Dankjewel jongens, top. Site, Facebook, waar ben je met het beste op te vinden? Facebook zijn we het meest actief op. Feral Tides. Jongens, dankjewel. Tot de volgende keer. Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede uur alweer. En ik het laatste van Noorderwien Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Ik let even wat jaren. Ik ben even aan het soundchecken. Klinkt wel fantastisch. Goed. Komende snijn is het Helden van Jir. Dat doe ik persoonlijk ook om mij. Bij deze, als nog welkom was, Wiebe Kasper zal een huiskamerconcert bij Mitusia aan. Als het even mailst, willem@omroepfriesland.nl of nw van Noorderwien@omroepfriesland.nl. Waar wit, Noordik die wil voor een pilsje, een lekker hapje en een optreden van Wiebe Kaspers en zijn hele band trouwens, Wiebe, bij deze. Maar er is een heel soort nog bij Helden van Jir. De hele professie zal op een hassensteen muzikaal. En Elisa besteedt bij de bar. Hoi, alles goed? Hallo, zeker. Met jou ook? Ja, hartstikke mooi. En ik kijk uit naar komende zondag. Vertel even de mensen die er nog niet van hebben gehoord. Het kan bijna niet. Wat houdt het in, Helden van Jir? Nou, Helden van Jir is een muziekevenement door de hele provincie. En daarbij is de bedoeling dat er zoveel mogelijk optredens door ook de hele provincie tevoorschijn komen. Ja, en echt alle hoeken in de gaten. Hè? Kleine dorpjes, Leeuwarden, je kan het zo gek niet bedenken. Nou, de grote steden doen allemaal mee, maar we hebben ons vooral ook gefocust op de kleine dorpen, zodat daar ook wat leuks gebeurt voor de locals. Was het moeilijk om daar mensen te prikkelen en mee te krijgen? Sommige wel, maar er zijn ook heel veel aanmeldingen gewoon vanuit de dorpen ook gekomen. Dat mensen heel enthousiast waren dat er ook daar aan hun gedacht werd. Ja, je kunt onmogelijk alles zeggen, maar heb je enig idee hoeveel concerten, optredens er zondag zijn in totaal? Poeh, ja, op de website staan er momenteel 180. 180? 180 door de hele provincie, ja, dat is een heleboel. Maar ik denk dat er wel 200 zijn in totaal die we ook nog niet helemaal hebben geregistreerd. Maar dat komt nog op de site. Het idee komt eigenlijk oorspronkelijk uit België. Ja, klopt. Dat is daar Lokale Helden. Dat hebben ze nu 3 keer gedaan. En Sjouke Nauta vond het zo'n leuk idee van Friesland Pop. Die heeft het idee geadopteerd. Ja, vooral in dit culturele jaar, hè, want daar is het een onderdeel van. Ja, zeker, zeker. De hele dag of heb je een bepaalde tijd dat je zegt van nou, dan vindt alles plaats? Nee, dus de hele dag. Het begint eigenlijk zelfs al zaterdagnacht om 12 uur, dus zondag. Ja. Is het een soort opening? Ja, dat is de eerste helft. Die begint op Vlieland. En het is tot 12 uur zondag. Dus eigenlijk de hele dag zijn er leuke dingen te doen overal. Ja, maar te gek, Vlieland dus. Ja, alle eilanden doen mee. Ja, ook alle andere Waddeneilanden. Ja, alle gemeenten, alle eilanden. Dus dat is heel leuk. Ja, gaaf hé. Nogmaals, dames en heren, ik ga Wiebe Kaspers, die woont al eens een keer een huiskamercassette aan. Die haak in dit kader dus ook bij me. Je kunt mailen, willem@omroepfriesland.nl of nw@omroepfriesland.nl. En waar pik ik die er dan uit? Het is voor heel iets clubje exclusief wordt dat onbelangrijk. Wat georganiseerd lijkt me dat. Ja, het is een hele hoop georganiseerd inderdaad. Ik ben ook al sinds april mee bezig. Dus ja, het was een hoop. Ja, waar ga je zelf naartoe? Of hebben jullie een soort centrum waar alles binnenkomt? Nou ja, sorry, wat was het? Nou, is er een soort crisiscentrum ergens? Een organisatiemiddelpunt? Of het komt wel goed allemaal? Nou, het wordt allemaal georganiseerd vanuit Friesland Pop. En jij gaat zelf nog ergens naartoe? Ik ga zelf in de Prinsentuin kijken in Leeuwarden. En daar ga ik ook een stukje proberen te filmen. En iedereen gaat zo de hele provincie door om ook zoveel mogelijk beelden proberen te schieten. Sowieso 180 optredens, maar misschien wel meer. 200 de hele provincie. Overzicht is op een site. Wat is de adres ervan? www.heldenvanje.nl. Hartstikke mooi. Super, dankjewel. Top, dankjewel. Elisa, wie dat? Goed. Helden van je dus, komende snijn. Ik ga naar 2 dames. En die staan super al heel ongeduldig te doen. Dag Regina. Nou ja, op een gegeven moment wordt hij kijken lekker op. Ja, nee, maar ja, vloggen is natuurlijk wat oorzaaks jongen, hè? Ja. Dus, en hoe is het nou jongen? Ik zal nou jongen, het is wel iets wat ik al heel lang passie voor heb. Ja. Daarom heb ik mijn zoon natuurlijk ook een streette op Stuart. Het zit in de familie.
En ja, ik vind het wel heel bijzonder dat ik mijn Lammy nou een spits mij aanbieden, alvast voor mijn reis. Twee nummers die ik mij neem naar Parijs. En ik ben Edith Piaf, jongen wel, bij het Graaf. Pierre Lachaise. Perry Lachaise. Ja, zo heet je. Wie 16 jaar, toen stond ik als famke maar squallen. En toen ik ben dan bij Jim Morrison. Toen zei ze mij, wat vies toe ervan? Toen zei ik neem mijn eerste zoon Jim. En het hakt die in. Goed, en het verhaal is intussen bekend. Ik jou de studio om Jim, Lammy. Meisje beiden, Regina en Lammy in het Frans. Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient d'aussi loin que je viens, traîné maar 100.000 musiciens. En doe komst om mij daar te meten, die negen die laken sabliet. Wij doen ze die daar zo de strieten. Het wie bjuster baarlijk en wie geen bezweer. Padam, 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 ja mijn hart die in vuur en in vlam. Padam, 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 ja die dijs daar in het groot Amsterdam. Padam, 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 van zwit wie ik helemaal klaar. Oh, wat wienen wij wild bij het beeld op het duim die dijs in Amsterdam. Il dit, rappelle-toi tes amours, rappelle-toi puisque c'est ton tour. Y a pas de raison pour que tu pleures pas, avec tes souvenirs sur les bras. Ik wie bjusterbattig en bennig, en mooier als een meid iets bloot. Maar ik voelde mij wel wat onwennig, en ik wil weer naar Friesland weerom. Oh, wat dom. Padam, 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 ja mijn hart die in vuur en in vlam. Padam, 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 ja die dijs er in Groot Amsterdam. Padam, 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 van zwit wie ik helemaal klaar. Oh, wat wienen wij wild op het wild bij de dam. Die dijs in Amsterdam. Die dijs in Amsterdam, die dijs in Amsterdam. Het volgende. Geef ik gelijk terug, geef ik gelijk terug. We gaan gelijk terug. Ik neem wel even een liedsondersteuning erbij. Het is speciaal skreun-nummer van Winfried Bijma. Die had het voor mij skreun. En ja, ik ben wel heel erg Tiege dankbaar dat hij dat dien had. En het is een oerzetting op Non je ne regrette rien. Nee, ik vergeet die net. Nee, best nog in mijn head. Die gitaar en die jongen en die stem. Best mijn bloed eigen Jim. Nee, ik vergeet die net. Nee, best nog
toch de tijd van de dorst tot piaf. De muziek maakt het blind. Speel je op straat te variënt. Mij wat jilt in de pet. Alle willen die stierst. Dat squort mij toch de tier. Nee, ik verriet die net. Nee, best nog in mijn hart. Die reis bleef mij bij. En ik zong mij vrij. Nee, ik verriet die net. Nee, best nog in mijn hart. Voor een man in een reis naar verlossing. En dan denk ik om Dankjewel. Er zit wel een foutje in, hè? Sorry. Uit de tien. En ophoren te hemel in uw foutjes. Ja, wij zijn toch wel een beetje perfectionist, ja? Ja, maar dit weer gemeend, toch? Ja, oké. Wij treffen die weer en dan door het verhaal nog een keer over Barcelona, de reis en de rest, oké? 4 oktober. Deal. Begin november, nog even. De diva's, waar neemt dan mij? Nou, ik neem Anneke Dauma mee. Volgens mij had ik het zo pas vergeten, hè, in de haast. Anneke Dauma, maar als zangeres en Mary Veldkamp als zangeres. Dus de drie vrouwen, alle jaren ongeveer dezelfde leeftijd. Dus het werd heel gezellig. Dank u wel. Ik tref die aan nog wel even. Goed, dat weer. Lammy Prijs. Ik ken de familie Walker en Mr. Ian Bruce. Nice to have you on the show. Yeah, thank you very much. How are you doing? Oh, okay, thank you very much. It's a bit early for me. Early. You're on tour, isn't it? Yeah, I've just got up. Okay. Yeah. Mo Walker, welcome. Ian. Can you play a couple of songs for me? Yeah, go on. Can you do two songs for us? 2 songs? And I will talk to Dave about the gig, okay? Okay, Dave Tierney, what a man, what a man. First, I want to hear you. What's the songs you're going to play? Going to start with one of Ian's songs called Hawks and Eagles, Fly Like Doves. And then we're going to do a gentle lullaby that I sang for my mother, wrote for my mother. So, 2 opposite ends of what we do. Live in Noorderwien. As I walked out along the road, I saw my brother with a heavy load. Says to him, what have you seen? Says to me, I have a dream. In 1960 I thought I died, Sharpeville's bloody town. But I got up, I walked on tall, nobody's gonna put me down. Hawks and eagles fly like doves. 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 As I walked out along the way, I saw my sister bend and pray. Says to her, why do you kneel? She says, you don't know how I feel. I had a little girl, a little boy, loved to watch them grow. But they were butchered on the streets, and the blood is so it told. Hawks and eagles fly like doves. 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 Oh, it's 85, I'm walking still past the Utenhaga Hill. Saw a crowd set off at the dawn of day. Soldiers said, don't come this way. Then
somebody threw a stone as they moved up the track. A boy on a bike was the first to fall with a bullet in his back. Hawks and eagles fly like doves. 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 It's been a long, long, hard road, 300 years since settlers strode into that southern land. They ruled with an iron hand. Low pay, no vote, detention laws. Don't talk back, they'd say. But the hawks and eagles will fly like doves when peace returns today. Hawks and eagles fly like doves. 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 Do you want the second song immediately now? Or, yeah. Well, here's what we would call our second song. I need to retune. A song of Ian's called Child on the Green, about your mother, your mammy. Yeah, this is for women in general. If you've ever been a woman or are going to be a woman or whatever, you've been a mother, a daughter, a sister, oh, whatever, auntie. This is just an appreciation of women. This is to try and sell albums to women. Yeah, women have all the money, that's it. Sorry about the tuning, but we've got new strings on this guitar, which is very unusual because I borrowed this guitar from Dave Tierney, and it's usually got very old strings on it. And we're going into the trenches tonight in the war We show are. and Snake. I'm not happy, sorry. How long is this show? Till 4. Child on the green, what's that you do? I'm turning daisies to chains, and Mom, they're for you. But Mom, I'm just playing, so why do you cry? My flowers are saying, I'm glad you came by. Child, as you grow, questions will flow. The more that you ask, the more you shall know. But ask of emotion, it's useless to try finding its reason by asking me why. Child, you are late. Where have you been? Your dinner is burned and your clothes are unclean. I wasn't surprised to find she was wild, but puzzled some when she suddenly smiled. Child, as you grow, questions will flow. The more that you ask, the more you shall know. But ask of emotion, it's useless to try finding its reason by
act strange, but you must understand we can suddenly change, and it's just human nature. And when you are grown, you sometimes seem strange to a child of your own. She spoke and I listened, then went off to bed. But I always remembered the words she had said. It's been 20 years, I've a son on my knee. I've just told my mom what my son said to me. Child, as you grow, questions will flow. The more that you ask, the more you shall know. But ask of emotion, it's useless to try finding its reason by asking me Wow, thank you, Ian Bruce en Ian Mo Walker. See you next time. En straks praten we met Dave Tinner even hoe de voorstelling dat zij inspelen. Omroep Friesland, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het laatste jaloerke van Noorderwien Live. Dit tijd werd er al even een soundcheck, toch een bluesband die jong in Neushoorn spelen zal. Daar zal een heel soort fantastische bluesartiesten daar op het podium staan. Onder andere mee saxofoon dus. En we zullen maar eens jere. Khalif, Wallin Walter, jawel. Maar eerst, een plaat. I'm a dreamer, a make-believer. I was told that you were true. I love the silence and the clear horizon, and I got that all from you. Every now and then I'm drawn to places where I hear your voice or see your face, and every little thought will lead me right back to you. I was born from one love of two hearts. We were three kids and a loving mom. You made this place a home, a shelter from the storm. You said I had a one life and a true heart. I tried my best and I came so far, but you will never know, 'cause you let me walk this road alone. My childhood hero will always be you, and no one else comes close. I thought you'd lead me when life's misleading. That's when I miss you most. Every now and then I'm drawn to places where I hear your voice or see your face, and every little thought will lead me right back to you. I was born from one love of two hearts. We were three kids and a loving mom. You made this place home, a shelter from the storm. You said I had a one life and a true heart. I tried my best and I came so far, but you will never know, 'cause you let me walk this road alone. Whoa, whoa. Shelter from the storm. You said I had one life and the
Ja, lekkere muziek van de plaat. Maar wij draaien dat natuurlijk. Bij ons draait het alleen maar om live muziek. En die hebben op dit moment de soundcheck. Calif, Will en Walter. Straks in Duitsland zullen die optreden. Dave, hoe is het? Ja, met mij hartstikke goed. Ja, we kennen jou van de folkmuziek, maar is dit ook wat voor jou, bluesmuziek? Nou, dit vind ik ook wel leuk. Ja. Lekker, hè? Ja, daar heb ik ook heel veel van gezien. Ja. We hadden net Ian Bruce hier. Fantastisch trouwens, met Mo en Ian Walker. In de speciale voorstelling weer. Zij zijn speciaal overgekomen om mee te doen met de show van ons It's a Long Way to Tipperary. Ja, wat ongelooflijk succes is. Ja, het is een ongelooflijk succes. We speelden woensdagavond in Marne College voor 200 vrouwen. Echt fantastisch. En een groot succes, echt. En vanavond gaan we naar Lewinsky in Sneek. En daar hebben we dezelfde voorstelling. En het is redelijk verkocht. Ik weet niet hoe ver het is, maar er zijn nog een paar kaarten. Mensen kunnen graag komen. Even in het kort nog even. De voorstelling, waar gaat die over? Het is een voorstelling over een moeder. Zij vertelt hoe haar zoon die vertrekt naar de Eerste Wereldoorlog. En ja, zij heeft het verkeerde idee van oorlog. Zij denkt, nou die jongen gaat mooi naar Frankrijk. En hij komt terug met een mooi meisje uit Frankrijk. En zij krijgt Franse kleinkinderen. Maar tijdens de show komt ze wel achter, de oorlog is heel wat anders. En ja, we weten het wel. Er zijn de afgelopen 100 jaar heel veel oorlogen geweest. En die nemen we allemaal mee in de show. En we laten mensen weten, wij moeten proberen om dit te veranderen. Het moet niet altijd doorgaan, again and again and again. Ben ik helemaal met je eens. Het moet stoppen. Vanavond, Lewinsky. Hoe zijn er nog kaarten te krijgen? Over de Lewinsky site, gewoon Lewinsky, www.lewinsky.nl. Of vanavond gewoon aan de deur, Waterhoenstraat nummer 2 in Sneek en dan lukt het wel. Dankjewel voor je komst. Ja, oké. En bedankt voor die fantastische muzikanten die je hier weer neerzetten. Oké, altijd welkom. Dat zeer gewaardeerd. Mr. Calif, how are we doing? How are you doing? Yeah, wonderful. Great. Are we filming already? Yeah. Yeah, this is a live show and I heard you sound check in 2-3 minutes. Wow. Thank you. Yeah. Thank you. I like you guys. I'm a fan already. Thank you. Cool. Tonight you're going to play on a blues festival here in Leeuwarden. Yeah, I'm looking forward to it. Oh, nice. Yeah. The show is yours. Please, who's bringing with you? Bass player. Mark Schubert on the bass. Yeah. Drummer. Felix Crash Kreupel on the drums. Okay, then. And the sax player. Oh, Jurgen Wieshing on the Jurgen, yeah. And Calif live in Otterwin, ladies and gentlemen. I worry about my job. I worry how I'm gonna make the rent. I never worry about my money because it's already spent. I worry about my kids. I worry about my home. I never worry about my woman. She's already home. Worry. Seem like the worst hand in mouth is mine. If life could be won in a lotto, I done hit the jackpot every night. Sorrow is my only companion. Down and out of best friends of mine. Rock Bottom is my hometown.
My watch only say hard times. I've been down for so long. Down seems where I'm supposed to be. I've been down for so long. Down seems like up to me. Worry, worry, worry. Seem like the worst hand dealt in life is always mine. If hard luck and trouble could be won in the lotto, I done hit the jackpot every. Worry, worry, worry. Seem like the worst hand dealt in life is always mine. If life was a game of poker, I've been beaten by the dealer. Put the voodoo on me, and now no other woman will do. I pass up every woman I see. I can't even think about somebody. Streets crying. I don't know what I'm gonna do. She got me slowly going down. Put the voodoo on me. Put the voodoo on. Yeah, she put the voodoo on me. Now I'm totally perplexed.
living under her hands. Now I walk the streets crying, don't know what I'm gonna do. She got me slowly going down. She put the voodoo on me, put the voodoo on me. Yeah, she put the voodoo on me, put the voodoo on me. Jurgen on the saxophone. About somebody new. Now I walk the streets crying, don't know what I'm gonna do. She got me slowly going down. She put the voodoo on me, put the voodoo on me. Yeah, she put the voodoo on me. She's a superwoman. She's a single mom. She's a superwoman. She paid her bills. She paid her rent. Keep that house a home even when she thinks she can't. A preacher, nurse, and counselor too. A strength and love to keep the family glued. She really got it going on. She's a superwoman. She's a single mom. She's a superwoman.
Geweldig. Wow, man. You are great. Thank you. Thank you very much. This was amazing. Thank you. Thank you so much. It was a world record sound check, I think, in a TV studio. Yeah. But you know, the difference between bad and good musicians, that it always sounds good with you guys. Well, the difference is the bad ones don't get paid as well as the good ones. Oh, is that the trick? Hopefully, yeah. Are you on tour, or are you staying for a long time here in Holland or Europe? We're here in Europe for the next couple of months. We're promoting our new CD. What's the title? Sorry. Nothing Left to Lose is the title of the CD. Available at fine music stores everywhere and also at the bad ones. So You are great, man. Please come again here. Thank you very much. And I will give you more soundcheck time, but this was okay, very okay. So much. Thank you. Thank you. I'm going to do the story about tonight, because you're going to play in Neushoorn. Op zijn Engels, ik het maar net zeggen. Goed, maar Dee the Priest, Caliph Waylon Walter dus. Johnny Marsh, vind ik fantastisch. Keith Dunn en daarna nog een afterparty in de Bluesbusters. In de grote zaal in Neushoorn. Dus jong, dat wordt een fantastische blues, jongen. Kijk je hem nou, ze is een Chicago blues, om correct te wezen. Onder andere met deze man dus, Caliph Waylon Walter. Fantastisch. Nee, Bolivar, welkom. Hoe is het? Goed. Ik moet even zeggen, hij mailde mij, ik kom even voor een gesprek, maar ineens gaan we muziek maken. En dat vind ik geweldig. Dankjewel. Wat is het verhaal? Waarom ben je hier? Vertel. Ik ben vandaag hier om eigenlijk aan te kondigen dat volgend jaar, dus op zondag 1 september 2019, ga ik met het Vulu Festival voor het eerst organiseren in Goma. Dat is in Congo. Dat is gewoon een eigen festival wat ik daar zeg maar voor het goede doel voor het eerst ga organiseren samen met mijn team. Gaat daar een podium bieden aan talent? Yes. Yes, dus op dit moment zijn we op zoek naar sponsoring om het zeg maar mogelijk te maken. Hoeveel hebben jullie nodig? 30.000 is genoeg, max. En dan kun je daar een compleet festival uit de grond stampen? Yes. Vertel, de situatie daar. Waarom daar? Waarom daar? Ik ben zelf daar geboren. Dat is ten eerste. Ten tweede, vorig jaar ben ik daar uitgenodigd geweest voor Amani Festival. En ik heb met mijn eigen ogen gezien talent op straat die de kans niet krijgen om op dat podium te mogen staan om hun verhaal en hun kunst te laten zien. En ik als artiest bekijk dat vanuit hun kant. En ik weet hoe moeilijk het is voor artiesten om zeg maar zo'n kans te mogen krijgen. En daarom juist wil ik dat voor hun gaan doen. Geweldig. Wie heb je meegenomen? Ik heb vandaag prachtig Sister Lenneke meegenomen. Zij is bezig met een mooie iets in Gambia. Ja, nou, muziek verbindt ons, maar ook dat wij beide een stichting hebben. Wij hebben de ML Foundation van Gambia en wij bouwen een school in Gambia. En wij proberen eigenlijk ook een beetje huiskamerconcerten te organiseren, evenementen te organiseren. Ook veel met muziek, omdat het mijn beroep is natuurlijk. Maar ook omdat muziek gewoon verbindt. En het maakt niet uit welk land je komt. En je kunt culturen verbinden en je kunt stijlen mixen. En vind ik te gek. Verbroedering, daar gaat het om. Goed, de studio is voor jou. Zullen we de tape starten? Ja, en we gaan vandaag de eerste track van een nieuwe album laten horen. Ik ben heel benieuwd. Bolivar, succes. Je kiezen de teampje van het festival in Gambia en hun stichting. Maar dit is hem, Bolivar live in Noordwin. Vulu Festival, Goma. Tja! Titty, yo. Oh, yeah, make me dance. So da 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 da. Oh, yeah, make me dance. So da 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 da. I free my mind to express one sympathy. I was mistaken about the time to stop the misery. I take the sense of the place to resign was commission. My blood ran cold up on the high operation. Free in the fly flew, I've been the flu, so the flu. Over the flap with the blue, yo. I'm sort of tired, living in a slavery and smacking the face. Makes a lot with the majority. I kiss the dance like a dog in the manga. Feelings when I up the boat into danger. There's something big, but it's in my head I can't explain. Push a goose man again, don't we start playing, yo. Oh, yeah, sexy booty. I say, shake your booty, booty, yo. Oh, yeah, don't break it, because I like it, titty, yo. Oh, yeah, make me dance, so da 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 da. Oh, yeah, make me dance, so da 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 da. I'm in the rec studios with the
with energy, sim. Those bugs are popping with the voice of jealousy. Before I was gone, but I'm back up that level. Speak what I know, Lord, you go with no tutor. I'm back the mic, tic-tac like a bomber. Explode, mathematical within the thunder. That's I wake up and everybody's talking. Sometimes I slow down, but I dance with them. They want to come me quickly. So the niggas, I laugh the way the hours up on the high tickles. My little finger scares you cause you talk too much. Some of them around is the end to the church. Yeah. Oh yeah, don't make it easy, cause I like it, yo. Oh yeah, make me dance, oh da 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 da. Yeah, oh yeah, make me dance, oh da da da. The Stefan was on the ground into a terrible state. The heart of the metals be criminals. I write lyrics for my songs since I've been into West Beat. Living that was on earth, there's a post skin. I've been surrounded by the sun, I'm so quick in the depth. The thick of the metals like the spirits of the dead. Once upon a time I spoke the language of the spirits, but nowadays I like the sports of the high spirits. I sympathize with the statement I give a jump, yo. I guess what's a better judgment? The world is ours, everything is ours. Money, money, money. Money, money, money. Zigga, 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 zigga. Money, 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 man, money, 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 man, money, money, man, money. Look at you, look at you. Look at you. Zigga, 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 zigga. Look at you. Notabene, dankjewel. Yo! Bolivar, dankjewel. Nog één keer, de naam van de stichting? ML Foundation Gambia. Oké, support Bolivar. Dit wie Notabene live. Hoi!